Goedemorgen. Ja, het is morgen. Plips, het is vandaag vrijdag 25 januari 2019. We zijn al een aantal weken verder. Ik weet het. Het is al een tijdje geleden dat ik echt met een doelgericht idee een camera heb opgepakt. Zoiets van, oké, nu ga ik dit maken, nu gaat dit werken, nu gaat het doen. En dit gaat beplaatsen, editen en al dat soort dingen. Want ik heb wel veel gefilmd. Dus ik heb al een aantal keer geprobeerd te filmen. Maar het lukte niet altijd even met de woorden en dat soort dingen. Maar dat komt nog later. Dat leggen we nog wel later uit. Vandaag wil ik jullie eigenlijk even meenemen in de proces van het uitpakken van alle kleding. Vandaag heb ik alles bezorgd van het bedrijf, zeg maar, die mijn kleding maakt. Opstuurt en de helft laat bedrukken. Sommige laat ik bedrukken bij een kennis van mij, tenminste van een zakelijke kennis van mij. En nou ja, ook een goede kennis, dus dat weet je natuurlijk wel. Laat ik bedrukken bij hem. En het gedeelte heb ik al binnen van Lara's Shop. Daar heb ik het nu over trouwens. Ik weet niet of ik het ooit had gedaan. Hey, ik heb niet gemenst dat ik Lara's Shop ging doen, want het was ineens impulsief in december. Ik dacht van, luister, we gaan nu beginnen en we gaan het doen ook. Binnen 4 weken had mevrouwtje Laris alles binnen en is de shop gelaunched. Dus ik wil jullie even meenemen in het proces van het uitpakken daarvan. Ik heb nu alle truien binnen, dus de truien die ik nu aan heb, die zijn binnen. Zowel voor kinderen als mannen en vrouwen, dus ik heb een aantal maten heb ik binnen. En zodra er wordt besteld, dan breng ik naar de drukker en die is best wel snel, dus die zijn heel snel klaar. En wat er nu nog aankomt, is eigenlijk best wel veel. Allemaal dingen door elkaar, dus ik ga het zo meteen gewoon even laten zien. Wat me wel leuk lijkt, is om even door de website te kijken met jullie. Want dit is echt een droom voor mij. Ik heb nooit echt gedacht van, oh, zou ik dit ooit doen? Want weet je, het is natuurlijk voor mij een beetje zo'n schakeling van, oké, mijn dansschool is het logisch dat ik het voor doe. En de meesten zullen ook van de dansschool komen. Maar ik ben natuurlijk ook een soort van handelsnaam aan het opbouwen voor mezelf. Dus voor mijn cupcakes en dingen. Voor de dansschool inderdaad. En voor shop. Voor YouTube. En voor mijn blog. En al dat soort dingen. Alles om Lares heen. Wil het samengebracht worden in de merchandise die ik maak. Dus ik vind het heel leuk en tof om te zien dat mensen echt gewoon supporten en kopen. En de tijd nemen om er naar te kijken en over te praten. Dus daar ben ik heel erg dankbaar voor. Dat ten eerste. Ik ga je nu even laten zien hoe de shop daaruit ziet. Oké, okay, let's go. LaraShop.com is niet zo lastig om op te zoeken. We hebben hierboven wat Instagram postjes. Home, wie zijn wij? Vertel even een beetje over wat we hebben. Kunnen we wel even klikken. Maar ik ga niet helemaal doornemen. Hier kan je zien, zeg maar, een beetje vertel ik over mezelf. En vertel ik over wat we allemaal doen. Kleding van vrouwen. Even doorheen kijken. Tot nu toe is deze super, super populair. Want deze heb ik zelf ook altijd aan. En die meiden vinden deze op een of andere manier hartstikke leuk. Dit is echt een inside joke voor mezelf. Dat is mijn eigen face namelijk. Dus het lijkt me heel droog. Als iemand zoiets heeft van, nou, daar ga ik wel droog mee rondlopen. Men. Ja, daar heb ik echt wel simpel voor gekozen om gewoon op zwart te blijven. Want ik heb nog niet echt nagedacht over creatieve dingen. Maar dit alleen al, vooral die hoodie, wordt wel veel besproken. Als in, dat zouden mensen heel graag willen hebben. En dan hebben we ook nog de kids section. Ook heel veel zwart vooral. 3 artikelen hebben we. We hebben een hoodie, we hebben een sweater en we hebben een t-shirt. Dus ja, het is best wel veel diversiteit. We hebben ook nog accessoires. 2 petjes hebben daar staan. Krijg ik ook vandaag binnen helemaal genaaid en al. Dus ik ben echt heel, heel excited om die te zien hoe die uitgekomen zijn. Gaan we zo meteen gewoon lekker samen doornemen. Second hand. Hier moet ik eigenlijk mijn profiel van Marktplaats ook nog neerzetten. Maar voor nu heb ik alleen al United Wardrobe staan. Dus allemaal eigenlijk mijn tweedehands kleding en dat soort dingen. Zeg maar de openheid voor dat te doen. En het geld gaat vaak eigenlijk altijd terug weer in het bedrijf. Of in de inkoop van dingen die ik koop voor het bedrijf. Meet wil ik eigenlijk een beetje een hoekje maken voor mijn creatieve dingen. Dus als ik als een keertje wil tekenen of wat dan ook, dan stop ik het hierin. Dus een mooi schilderijtje of een mooie tekening. Of gewoon iets creatiefs wat ik dan gewoon wil verkopen eigenlijk. Als ik het dan echt een beetje opkom. Ik ben er nog niet lang niet. Dan hebben we nog evenementen.
Hier komt een section te staan van als we evenementen hebben met kaart sales, dus bijvoorbeeld de eindshow van de dansschool, komt dan hier te staan. En het leuke nu is dat je met Ideal kan betalen en dus niet meer geklooien moet hebben met PayPal en creditcards en dat soort dingen. Maar ook gewoon zijn we nu mee bezig om veel evenementen te doen vanuit Lageres als handelsnaam, dus leuke feestjes en dat soort dingen. Dus hier zullen ook wel optioneel plek komen voor dat soort evenementen. Dus verder, ja, als je hier op klikt, dan ga je naar home. Want het is een leuk huisje. Deze heeft Gio gemaakt. Heel cute. Dank u wel, Gio, daarvoor. Ja, op de homepage zie je een leuke slideshow van een paar artikelen. Deze dingetjes heb ik zelf getekend via mijn drawing pad, zeg maar. Voor die geconnect met mijn computer, waardoor ik zelf met de hand teken. Nou, dit vind ik ook heel cute. In verschillende kleuren kan je gewoon klikken naar waar je heen wilt. Dus kids, accessories en men staat voor. En dit is eigenlijk een beetje om uit te lichten van, oké, wat is natuurlijk wat populairder, wat is zeg maar nieuw. En hier heb je alle ja, zakelijke info en algemene voorwaarden, privacybeleid en ja, alles voor informatie. Dus genoeg info om op te nemen en als je iets wil checken, check it out op larisshop.com. 3 keer niks. S. Oeh la la. Hey, Rich! Hallo! Wow. Daar komt een piep overheen, daar komt een piep overheen. Ga weg! Boom! Piep, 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 piep. Oeh, crop toppie. Rare combinatie, ei en pikkelings. Cute. Kijk eens wat schattig. Daar zit een kitty voor de deur. Meow. Ja, je mag even binnen, hè? Ja, maar je bent al binnen geweest, dus je kan de boom in. Ah, hij zit best wel goed. Dankjewel jongens voor het kijken. Oké, doei. Je krijgt een cupcake. Ik heb een cupcake. En dat is lekker. Super lekker. Maar ja. Koop Laar even. Kijk, we hebben cupcakes, zullen we zeggen. Maar ja, Laar die laat natuurlijk altijd alles weer staan, weet je. Dat is ook niet heel handig. Ik heb een mededeling. Koop Laar even. Maar even. Er zit ook cupcakes met een. Link in de beschrijving. We hebben volgende week inderdaad weer even een nieuwe shit. En subscribe en share met al je volgers en vriendjes. En, druk op het belletje. Druk op het belletje. Rinkel met het belletje. Larisshop.com. Nou, er is dus een nieuwe Larisshop. Heb ik al verteld. Je moet gewoon zeggen dat ze moet kijken. Ik kom er nog niet op. Kijk naar de shop. Kijk naar de shop. En koop een cupcake. Doei. Wow.